Nederland is een verdeeld land. Je hebt een groep die zegt, alle asielzoekers zijn van harte welkom. En een andere groep zegt, ze moeten allemaal het land uit en er moet een piemel in. En weer een andere groep zegt, nou, dat hangt er maar helemaal vanaf. Je moet per individueel geval, afhankelijk van de situatie in het thuisland, bekijken of er een piemel in moet. Maar er is één ding waar echt iedereen het over eens is. Als ze hier eenmaal zijn en ze mogen blijven, dan moeten ze inburgeren. En dat vindt iedereen. Van links tot rechts, van Haarsma tot Buma. Integratie en inburgeringsonderwijs voor nieuwkomers vinden we allemaal erg belangrijk. Inburgering en onderwijs is de sleutel. Er is een stimulans om te zorgen dat ze wel gaan inburgeren. Iedereen die naar Nederland komt, moet alle kansen krijgen om te kunnen inburgeren. Ja, de politiek is niet meer zo eensgezind geweest sinds dat ene moment met die dikke BMW. Daarvan hebben alle partijen toen heel duidelijk gezegd, dit was gewoon fucking grappig. Dat was heel helder. Iedereen vindt dus inburgeren belangrijk. Maar helaas voor iedereen heb ik slecht nieuws. In 2011 slaagden er nog 25.000 nieuwkomers voor de inburgering. Afgelopen jaar waren dat er slechts 5.000. Van 25.000 naar 5.000, terwijl het aantal nieuwkomers ongeveer gelijk bleef. 5 keer zo klein. Het enige andere dat in die periode 5 keer zo klein is geworden is Jules Paradijs. Wat is er in godsnaam met de inburgering gebeurd? Daarvoor moeten we terug naar 2007, de tijd van Rita Verdonk. Voor de jonge kijkers, Rita Verdonk, dat was een binnenvaartschipper die in de politiek verzeild was geraakt nadat ze door een stuw was gevaren. Zij werd vooral bekend met deze slogan. Ik ben niet links, ik ben niet rechts, maar ik ben recht door zee. Ja, niet links, niet rechts, maar recht door zee. Een motto dat veel asielzoekers heeft geïnspireerd bij hun reis naar Europa. Als een kind of wir schaffen das avant la lettre. Nou. Rita Verdonk maakte inburgeren verplicht voor alle nieuwkomers en de cursussen werden geregeld door de overheid. Dat liep eigenlijk best wel lekker. Maar toen kwam het kabinet Rutte 1, de VVD en het CDA met gedoogsteun van de PVV. Die zeiden, nee, de overheid moet die inburgering niet regelen. Die moeten de mensen lekker zelf regelen. Op de vrije markt, privatisering, veel efficiënter. En dat is logisch, want als het aan de VVD ligt, zouden ze zelfs Hans Wiegel privatiseren. Toch? Ja, laat de markt dat maar oplossen, ja. Hallo. Nou, dit plan is dus bedacht door Rutte 1. Maar toen viel het kabinet en toen moest Rutte 2 het gaan uitvoeren. De nieuwe minister van Integratie was Lodewijk... Nee, wacht even. Nee, niet die. Dat was Lodewijk... Nee, wacht even verkeerde. Het was Lodewijk... Nee, oké. Het was Lodewijk... Asscher. Oh ja, Lodewijk Asscher. Ja, precies. Lodewijk Asscher. Lodewijk Asscher van de PvdA. Die vond op zijn bureautje dat nieuwe rechtse inburgeringsbeleid. En Asscher sloeg met zijn vuist op tafel en die zei... al die onzin met die marktwerking en die eigen verantwoordelijkheid... die ga ik gewoon uitvoeren. Nou, zo gedoogd, zo gedaan. En sindsdien is dit hoe het werkt. Elke nieuwkomer is verantwoordelijk voor zijn eigen inburgering. Dus je komt net uit Syrië of Eritrea. Je mag blijven en je bent klaar om in te burgeren. Het allereerste wat je dan moet doen is naar de website inburgeren.nl. En daar zie je meteen dit filmpje. We gaan even kijken. Ik zeg niks, maar wat gaat hier mis? U moet zelf inburgeren, zelf leren en hulp zoeken. Ja, nou, het is in het Nederlands, precies. Voor mensen die proberen uit te vinden hoe ze Nederlands moeten gaan leren. Ja, en dan krijg je dit. U gaat inburgeren in Nederland. Daarom is de taal belangrijk. He's speaking about Dutch, how to make the inburgering by Dutch. But I couldn't understand it. Ik ben hier voor de cursus bergbeklimmen voor totale beginners zonder ook maar enige ervaring. Ja, je kan je daar aanmelden. Wat is dat? Oké, alles in het Nederlands. Oké, prima, maar stel dat je het dan toch snapt wat er in dat filmpje staat... omdat je wordt geholpen door een vrijwilliger... of je bent toevallig uitgehuwelijkt aan een nonnetje in Vught. Dan hoor je dit. U krijgt 3 jaar om in te burgeren in Nederland. De cursus en het examen kosten geld. De cursus en het examen moet u zelf betalen. Bij Duo kunt u geld lenen voor de cursus en het examen.
geld lenen bij Duo. En dan denk je, welk Duo? Bassie en marktwerking. Eigen verantwoordelijkheid en Simon. Ik weet nooit wie is. Ik heb geen idee. Nee, Duo is dienstuitvoering onderwijs. En die doen dus niet alleen stufie, maar ook inbu. En de formulieren om zo'n lening aan te vragen zijn uiteraard ook weer in het Nederlands. Eigen verantwoordelijkheid. Gelukkig zijn die vragen die erop staan wel superduidelijk. Hebt u een verblijfsvergunning asiel bepaalde tijd? Of heeft uw partner, ouder of kind een verblijfsvergunning asiel bepaalde tijd? Of asiel onbepaalde tijd? Vul deze vraag dan niet in. Nou, als je deze vraag dan goed hebt, krijg je trouwens meteen een diploma. En een baan bij het Duo. En een column in de Volkskrant. Maar goed, stel het is je gelukt om een lening aan te vragen. Dan moet je met dat geld van Duo, maximaal €10.000, op zoek naar een commerciële taalschool in het oerwoud van de vrije markt. Die scholen die hebben allemaal namen als Maximaal Taal, More Than Less, dat bestaat echt, Learn to Go. Learn to Stay was misschien een betere naam geweest, ik weet het niet. And Bitches for You. En Bitches for You, die zou ik kiezen. Ja. Er zijn in Nederland inmiddels al 191 bedrijfjes die inburgeringscursussen aanbieden. En geef ze dus ongelijk, want het is de perfecte business. Je klanten die hebben allemaal €10.000 van de overheid. Ze hebben geen idee, want ze spreken de taal niet. En ze moeten verplicht inburgeren, dus ze hebben jou nodig. Nou, om zoveel mogelijk van die gevluchte goudmijntjes te werven, bieden die bedrijfjes graag wat extra's aan. Vandaag hebben wij onze studenten een laptop aangeboden. Ja, taalscholen lokken die getraumatiseerde pinautomaatjes met gratis laptops. Dat is marktwerking. Maar ze denken dat ze een gratis laptop krijgen, maar dat gaat gewoon af van hun lening bij Duo. En er is weliswaar een keurmerk voor die scholen, Blik op Werk heet het, maar die mogen niet eens de lessen bijwonen. Dus die kunnen hun naam beter veranderen in totaal geen Blik op Werk. Als een nieuwkomer zich uiteindelijk door al die ellende heeft heen geknokt, dan staat er nog één laatste horde te wachten. De inburgeringstoets. Zullen we een paar vragen doen? Ja? Zo, lekker enthousiast. Oké. Inburgeren.nl, enter. Oké, even kijken, examen doen. Start, examen. Hanna stofzuigt de kamer. De televisie in de kamer staat aan, maar niemand kijkt. Hanna wil minder elektriciteit gebruiken. Wat kan Hanna het beste doen? Even kijken, de televisie helemaal uitzetten, de tv op standby zetten, de tv zachter zetten. Ja, hallo, moeten ze inburgeren in Nederland of bij de Mediamarkt? Wat is dit? What the fuck? Oké, nou even voor de zekerheid, dit zijn allemaal echte vragen. Zullen we nog eentje doen? Oké, nog een vraag. Oké. De buurtbewoners zijn erg boos op Kwesi. Ze willen niet dat hij zijn boom omzaagt. Een boze buurtbewoner heeft een auto van Kwesi vernield. Kwesi wil weten of hij de schade vergoed krijgt. Wat kan Kwesi het beste doen? Shit, is Kwesi. Ik weet niet. Nou, in ieder geval heeft Kwesi het op beeld. Hé, dat is goed. Hij heeft het op camera. Nou, moet hij de boze buurtbewoner bellen? Moet hij de gemeente bellen? Of moet hij de verzekering bellen? Ik weet gewoon oprecht niet wat het juiste antwoord is. Ik kan je wel vertellen wat ik zou doen, Kwesi. Ik zou een zaag pakken en dan in de hele straat alle spiegels van alle auto's afzagen. En daarna alle bomen omzagen. Moet je eens kijken hoe snel je in de buurt geaccepteerd wordt. Oké. Antwoord D speel ik dus voor. Zagen. Antwoord D. Zagen. Nou, nog eentje? Ja, oké, nog eentje. Er is een baan vrij aan de kassa in de supermarkt. Lisa zegt tegen Ali, ik wil daar wel werken. Pieter, een jongen uit haar klas, wil dat ook. Lisa is bang dat ze de baan niet krijgt. Wie krijgt volgens Ali de baan? Ja, wie krijgt volgens Ali de baan? Je weet ik veel hoe Ali daarin staat. Ik ken die hele fucking Ali niet. En Ali gaat daar ook helemaal niet over. Dat is de filiaalmanager van die supermarkt natuurlijk. Dus ik moet nu inschatten hoe goed Ali kan inschatten welke inschatting die filiaalmanager maakt.
Ik weet serieus gewoon weer oprecht niet wat ze willen horen. Oké, ik stop hiermee. Nou, kijk, die vragen die zijn heel stom. Dat is zo, maar dat is niet het grootste probleem. Het echte probleem zit voor dat examen. Met die eigen verantwoordelijkheid en die marktwerking... die in de praktijk alles alleen maar veel moeilijker maken. Terwijl dus iedereen wil dat ze inburgeren. Als ik de regering was, zou ik toch even sorry zeggen voor die slechte cijfers. Maar dan ken je VVD-woordvoerder Asmani nog niet. Asmani legt de schuld van de slechte resultaten niet bij het kabinet. De verantwoordelijkheid hiervoor ligt niet bij de minister. We hebben met het nieuwe beleid de verantwoordelijkheid nu juist bij de inburgeringsplichtigen gelegd. Geniaal, geniaal. Jongens, 49 doden. Wie heeft die sleutels van die stadsbus aan een kleuter gegeven? Ja, ik. Maar kijk me er niet op aan, want ik heb de verantwoordelijkheid juist bij die kleine Justin gelegd. Nou, de VVD die is zo blij met deze constructie dat ze in het verkiezingsprogramma schrijven dat ze er gewoon mee door willen gaan. De PvdA daarentegen wil het na de verkiezingen totaal anders gaan doen. En dat is dus de partij van minister Lodewijk Asscher die dit inburgeringsbeleid de afgelopen 4 jaar heeft uitgevoerd. En daarom komen ze met een nieuwe lijsttrekker. Lodewijk Asscher. Dat is geen familie, neem ik aan, dat zou echt gênant zijn, maar goed, deze Lodewijk moet het falende beleid van minister Asscher dus doen vergeten. En dat wordt lastig, want we zitten dus met steeds meer nieuwkomers die nauwelijks Nederlands spreken, maar wel een schuld van duizenden euro's opbouwen vanwege hun cursus bij taalschool en Bitches for You. Nou, overmorgen, dinsdag is dat, komt de Rekenkamer met een rapport over de inburgering. En tenzij er vannacht opeens 18.000 Afghanen spontaan inburgeren, zal dat rapport niet erg positief zijn. En de grote inburgeringsvraag is natuurlijk, wat gaat Asscher met dat rapport doen? Lodewijk is minister van Integratie. Uit een rapport blijkt dat hij het hele inburgeringsbeleid naar de tering heeft geholpen. Wat denkt de filiaalmanager van de plaatselijke supermarkt dat Lodewijk moet doen? A. Een deuk in de auto van Kwesi trappen. B. Vragen wat Ali zou doen, want die kan heel goed mensen inschatten. C. Doorschuiven naar het volgende kabinet en lekker campagne voeren alsof hij er niets mee te maken had. D. De televisies achterzetten en gaan stofzuigen. En ik weet weer oprecht niet wat het juiste antwoord is. Vond je dit leuk? Kijk dan ook een andere video en vergeet je niet te abonneren. Meer zien? Ga naar npo3.nl/zondag met Lubach.